De jouwste leraar die 10 mooie onhouden is in een bennenpornozaak, hier haast 150.000 foto's en 31 filmpjes op zijn computer staan. Joert mast die van de rug te verschijnen. De man wordt vertocht van het bezit, matchen en verspreiden van bennenporno. Tussen 2006 en 2011 maken er als leraar en voetbaltrainer stiekem foto's van douchende ben. Bij de rugbank in Ljouwert is verslagjouwer Auke Zeldenrust. Auke, is er al een strafje in hem eerste? Ja, Nies krijgt het Openbaar Ministerie een straf deadline en die zocht er als volgt uit. Nefens de OM maakt deze man 20 maanden cel in. Gaat hij daarna weer in een fout binnen 4 jaar, dan komt er nog eens een keer 10 maanden bij. Hij moet ook behandelen worden, hij moet in therapie, dat is ook een van de betinkselen. En verder moet deze vertochte, deze man, net op plakken komen waar jongens onder de 16 komen. Dat wil net zeggen dat deze mannen net op strijd erin mij, maar om te voorkomen dat hij weer het onderwijs in gaat, dat hij weer voetbaltrainer wordt, het Openbaar Ministerie dit verbod eerste. Is het een bijzondere zaak? Ja, het is wel een bijzondere zaak. Er zijn natuurlijk een heel soort bennenpornozaken. Op dit stuit in Friesland rennen er tientallen onderzoeken. Wat dit bijzonder maakt is het grote aantal foto's bijgelijks. Dus zeiden ze het al, 150.000. En wat het extra bijzonder maakt is dat deze vertochte ook foto's zelf genomen had. Dat zie je net zo vaak. Hij had bij de voetbalclub SC Jouden in de klaaikamer onder de douche 100 foto's naam. En op squallen naar gym, want ze moesten altijd weer onder de douche naar gymnastiek, had hij ook nog eens een keer over foto's naam. Nou, dat maakt het deze zaak wel uniek. Had hij de band ik onrekken? Nee, voor zover bekend is, had hij de band net onrekken. Het is bleun bij stiekem fotograferen. Het is zelfs zo dat een heel soort jongens heel dan het witten ha dat ze op de foto zetten binnen. Wel is er nog een onjefte binnenkom van een jonkje van 11 jaar. Die zijn het van ja, master, het wil om mij zitten, die het om mijn beelden zitten. Nou, daarvan zei de vertochte Joert, daar is helemaal niks van wier. Ja, hoe is de zaak al eens onder het lucht kwam? Nou, de zaak is onder het lucht kwam begin dit jaar, toen een jonkje thuis kwam en zijn heid zei van nou, ik stie onder de douche en ik jette een klik. Het kon wel eens een fotocamera wezen. Nou, zien alles wat er gebeurd is in Nederland met Robert M. en neem maar op, is elke een alert. Dus vervolgens is de man naar de politie gestapt, daar hebben we het onderzoek in West. En uiteindelijk eind april ben al zijn computers in beslag nam. Had de Jood van de rugbank ik uitlijn waarom hij dit deed? Ja, hij ziet er wat verslijnd bij, kerst wel zeggen. Hij zei, ik heb een probleem en dat kan ik net oplossen. En het probleem is dat hij pedofiel is. Daar wakselt hij mij, soms in 18e weet hij dat. En hij zei, ik heb een dwang en die kan ik net overwinnen. En hij zei, je hoort echt van, het liefst wil ik opnieuw beginnen, maar dan in een ander nieuw lichaam. En wat is de deskundige onder deze man? Ja, de deskundigen komen alle keer tot dezelfde conclusie. Pedofiele geaardheid en de vertochte kent er niks ontwaan, zeggen de deskundigen. Wat hij wel dwaan kent is, hoe ga je daarmee om? Hoe voorkom je dat zulks weer gebeurt? Want, zeggen de deskundigen, als er niks aan gebeurt, als hij net in therapie gaat, dan zal hij weer de fout in gaan. Auke Zeldenrust wie dat bij de rugbank in Ljouwert.